We hebben dus geen audiotour gemaakt met deze kerk is gebouwd in het jaar 1800 en zoveel. Maar als je bij de kerk staat, dan kom je in een donderpreek terecht van onze dominee Dons van 200 jaar geleden. Ook u kunt zich ontwikkelen. Van zondaars tot goede, ijverige en brave ingezetenen. Maar dat gaat natuurlijk niet vanzelf. In 2018 was er sprake van dat de koloniën van weldadigheid werelderfgoed werden. Toen ben ik een keer bij Café de Steen met Arjan gaan praten. Wij proberen hier in Willemsoord zeg maar, de geschiedenis een beetje beleefbaar te maken. Hè, zodat je echt een beetje een voorstelling kunt maken over hoe het leven hier uitgezien moet hebben 200 jaar geleden. Eigenlijk zie je dat verleden zie je heel mooi terug in het landschap. Maar er was eigenlijk niet echt iets gemaakt om mensen daarmee naartoe te nemen. Vandaar dat we op het idee kwamen van een audiotour. Gebruikers krijgen een kastje mee en dan kunnen ze een route volgen. Het is meer een hoorspel, dus we hebben een verhaallijn ontwikkeld. En er zijn twee jongens, Hans en Dirk, dat zijn de personages. En die komen onderweg, komen ze allemaal mensen uit de geschiedenis van die koloniën tegen. En daar knopen ze een gesprekje mee aan. Kom Hans, we gaan achterin zitten. Laat die nieuwelingen maar voor je. Goedemorgen gemeente. Nou, om deze audiotour te maken hebben we samen met Arjan Stroeven een verhaallijn bedacht. Daar hebben we historische verhalen bij gezocht. Die verhalen zijn door de scriptschrijver vertaald naar dialogen. Die dialogen zijn door acteurs van de theatervoorstelling Het Pauperparadijs ingesproken. Hey Dirk, je ziet hier steeds meer mannen en jongens met van die kleine ronde hoedjes op. Dat zijn hoedjes die de Joodse bevolking dragen. Keppeltjes noem je die, geloof ik. De kolonie van weldadigheid die zijn ontstaan rond 1818. Opgericht door generaal Johannes van der Bos. Die koloniën die waren eigenlijk uniek. Het was een van de eerste grootschalige projecten in Nederland überhaupt om mensen uit armoede te halen. Dit is Eethuis de Steen in Willemsoord, kolonie 3 van de Maatschappij van Weldadigheid. Dit is al vanaf 1876 een horecabedrijf. Daarvoor was het de woning van de directeur van de fabriek. Als we daar aan de overkant kijken, daar was de fabriek gevestigd. De vrouwen en de meisjes zaten daar achter het spinnenwiel, terwijl de mannen op het werk waren op het land. Stap met deze audiotour 200 jaar terug in de tijd en laat je meenemen door de kolonistenjongens Hans en Dirk.